want die vergeet ik niet. In de schemer voor een duister ben ik even naar Blauwdorp terug geweest. Nee, die vergeet ik niet. Even kijken voor een duister ben ik stiekem in Blauwdorp terug geweest. Eitjes nodig. Nou, ik wil eigenlijk geen kaartjes voor mijn kijk. Kun je dan wel erin? Ja. Ja? Dat is wel leuk. Die dag dat ze uit de eitjes kwamen, was ik dan aan het verzorgen. En toen, ja, toen zag ik ze buiten komen. En ja, ik was hartstikke blij hoor. De eerste twee dagen zijn ze alleen in het hok gebleven, zeg maar. En toen, daarna dan kwamen ze uit eigenlijk. De moeder die begeleidde ze naar. Voor de grote kip van de mama kip. Op dit terrein, wat nu dus braak ligt, gaan we met bijenboeren 700 vierkante meter gaan we een voedselbosje aanleggen. Wat natuurlijk ook vrij voor de bijen, om de biodiversiteit te ondersteunen. We gaan in de wijk ook werken met bijen. Of in elk geval op deze locatie wordt er ook gewerkt met bijen, maar die komen dan volgend jaar pas. We kunnen in het najaar kunnen we pas starten met de aanleg van het voedselbos in verband met beplanting. Dat kun je eigenlijk pas in het najaar doen als de bomen rust staan en de planten. En de heesters. Dus daar is het, nu zijn we daar te laat voor in het jaar. Maar dan hebben we volgend voorjaar hebben we in elk geval een hele mooie start van het voedselbos. En dan begint het. En dan kunnen we kijken of er ook al genoeg is om de bijen te plaatsen of niet. En we willen daarbij ook de buurt betrekken. Dus kijken of bijen wel of niet gewend zijn. Maar in principe zou het wel kunnen. Op dit terrein is het groot genoeg. Ja, dan willen we met buurtbewoners eigenlijk aan de slag. Maar hier komt dus de blauwe loper uit, of langs, zo. En dan komt hier die route, die gaat hier zo verder omhoog. Bij Athos zijn we 2 jaar geleden al begonnen met een projectje met bijenboeren. Die hebben ook een ecologisch onderhouden tuin. Dat wordt gedaan door Paula en andere mensen die bij Athos werken. Daarom willen we ook samenwerken trouwens met dit stuk. Dus dat we het stuk ecologisch beheer vandaar ook hier kunnen toepassen. En dat we een soort overgang hebben van verschillende wijken. Dus bij Athos kunnen we natuurlijk ook kijken hoe het daar al gaat. Daar staan ook bijen en verschillende soorten bijenkassen waar we ook workshops en bijeenkomsten organiseren, zolang de regels het toelaten, om toch mensen meer te betrekken bij de bijenbiodiversiteit, maar ook bij de kruidentuin en de eetbare planten die bij Athos al staan. Dus dat is heel leuk dat we daarin samen kunnen werken. Dus eigenlijk maar 2 minuutjes van elkaar af. Dus dat is heel mooi. Dus dan kunnen we de projecten versterken. 2 projecten met elkaar verbinden.